ben gevraagd om een inleiding te geven, dus niet een lezing. Ik heb me daarbij bepaald tot de vraag van, ik heb het alleen over lokaal geld of ander geld. Er zijn heel veel soorten eigenlijk al van lokaal geld, ander geld. LEDs hebben we, de Local Exchange organisaties of netwerken kun je beter zeggen, die al in flink wat steden van Nederland actief zijn en die ook hier en daar heel goed functioneren. Die zijn gebaseerd op netwerken en op persoonlijke contacten. En er zijn ook de grotere andergeldnetwerken, zoals bijvoorbeeld we al 80 jaar in Zwitserland hebben, in de vorm van de wier. Dat is een munt naast de Zwitserse frank. Die is ontstaan in 1934 in de crisistijd. Toen ondernemers tegen elkaar zeiden van, ja, het is toch te gek dat wij zaken met elkaar willen doen, maar dat er geen geld is. Dus ze besloten hun eigen geld te creëren in de vorm van wier. En ja, dwars door alles heen is de wier overeind gebleven en heeft veel bijgedragen aan de weerstandskracht van het Zwitserse midden- en kleinbedrijf. Dat is een nieuwe ontwikkeling. Dat is absoluut een nieuwe ontwikkeling en een belangrijke ontwikkeling. Die theatervoorstellingen en die publicaties van mij en Ad, die hebben ertoe geleid dat er nu een onderzoek wordt gedaan door de Wetenschappelijke Raad van Regeringsbeleid over het geldstelsel. We hebben tegen politici namelijk gezegd van jongens, daar moet je eens op gaan letten. Jullie moeten dat negeren. Dat geld is heel belangrijk. Jullie staan altijd aan het einde van de pijp, staan jullie problemen op te lossen. En we hebben niet in de gaten dat het begin van de pijp met dat geldstelsel problemen worden gecreëerd. En daar moeten jullie gaan staan met je politiek. Dan hebben we democratie aan de macht. Als jullie alleen maar aan het einde van de pijp gaat staan, dan moet je afvragen wie er aan het begin van de pijp zit en wie eigenlijk aan de macht is. Nou, dat hebben we geprobeerd duidelijk te maken. Het was nog niet zo dat we meteen een staande ovatie daarvoor kregen. Maar we hebben een paar dingetjes gescoord. Eventjes op aankomen weer. We hebben onder andere gescoord dat men in ieder geval geïnteresseerd raakte en dacht, misschien moeten we hier toch over na gaan denken. En onlangs heb ik een signaal gekregen, want die wetenschappelijke raad is inmiddels 2 jaar mee bezig. Eerst dachten ze, dit onderwerp moeten we even onder het tapijt zien te krijgen. Daar moeten we niet meer verder over door gaan praten. Maar ze hebben inmiddels de smaak te pakken gekregen. Ze zijn het onderwerp leuk gaan vinden. Ze zijn gaan zien hoe belangrijk en relevant het is. En door de ontwikkelingen van cryptocurrencies en zo, begint men in de wereld ook in te zien dat het geldstelsel aan het veranderen is. Dus ze moeten eigenlijk ook wat. Ze moeten gaan nadenken over waar gaat het naartoe met dat geldstelsel. Ja, dus we zitten in een stelsel waarin we alles wat we nodig hebben, ofwel domineren als het marktdomein, dan moet je het kopen, ofwel door de overheid wordt geleverd. En de mensen die, laat ik maar zeggen, ontstaan zijn aan het einde van de industriële tijd, waarin we heel veel van de welvaart hebben geïnvesteerd in emancipatie en in de opleiding van mensen, en dus bewustzijn van mensen, die leidt tot een enorm groeiende behoefte om veel meer zelf te bepalen wat we willen. Om zelf dingen te regelen en om zelf de baas te zijn over belangrijke aspecten van ons leven. De link, wat me fascineert, we moeten van die verslavingsgroei af. Het creëren van schuld, eerst heb je het geld en dan moet je het gaan leveren, product en dienst. Dat is die verslaving. Ja, daar is een andere visie op nodig van wat dat ruilmiddel geld moet doen. Het beste uit de mens halen, welzijn, welvaart. Maar ja, alleen de techniek van het ruilmiddel is niet genoeg, denk ik. We hebben het gehoord over identiteit, raafvlak, nominale waarde. We vertalen naar een mandje met regionale producten. In de pauze hoor ik vertalen naar joule, zelfgeproduceerde energie. Daar hoort ook een andere economie of economisch denken bij, denk ik. Want economische verslaving is niet sustainable. Wanneer wij zeggen dat het huidige stelsel zijn grens heeft bereikt, heeft dat er onder andere mee te maken dat het huidige geldstelsel eigenlijk niet meer de groei kan faciliteren.
Het is meer een extractie die het eist. Het is een exploitatie die het eist, maar niet groei. En dat komt omdat namelijk naarmate de geldhoeveelheid groeit, de schuldenlasten ook groeien en daarmee het risico dat er is in de samenleving groeit. En doordat dat risico zo groot is, hebben we eigenlijk een soort aanhoudende stagnatie. Dus we halen niet meer uit ons wat erin zit. En dat komt door een artificieel iets wat over ons ligt, dat is dat abstracte geldstelsel. Nou bestaat die neiging, nog één ding, wil dat geldstelsel daar uitkomen, wat het dan nodig heeft is inflatie. Gewoon hele grote inflatie, want daardoor gaan die schuldenlasten dalen. He, als het geld minder waard wordt, dan is ook de last van de schuld die jij in dat geld hebt, is minder groot. Dus wil binnen dit huidige geldstelsel we weer in een groeimodus terecht kunnen komen, dan hebben we hele grote inflatie nodig. En dat zie je ook terug als je centrale bankiers hoort praten, die ook proberen ons eigenlijk alleen maar de inflatie aan te praten. Dat is precies wat eigenlijk een centrale bankier niet zou mogen doen, want we willen namelijk dat hij ervoor waakt dat het geld zijn waarde behoudt. Maar dat doen ze niet, want willen we weer kunnen groeien, dan hebben we inflatie nodig. Dit geldt allemaal binnen het huidige schuldgeldstelsel. Nou hier de link naar doorgroeien. We weten allemaal, voelen allemaal van we kunnen niet eindeloos doorgaan met het waarde onttrekken aan de samenleving. We gaan allemaal kapot. Mensen gaan kapot en de aarde gaat kapot door die extractie die er is. En die extractie zit hem eigenlijk in het idee dat geld moet geld maken. En daar doen we allemaal aan mee, want wij kunnen niet anders dan ons geld op de bank aanhouden. En dat betekent dat die bank het ergens in de wereld inzet om waarde-extractie te doen. Die waarde-extractie is op zich geen waarde toevoeging, het is alleen maar zoeken naar rendement op geld. En dat is inherent in het geldstelsel wat we nu hebben. Dus het trekt de boel leeg. Maar het probleem van groei is niet groei. Het probleem waar we eigenlijk mee zitten is inkomen. Waarom willen de overheden altijd maar groei, groei, groei? Dat is omdat ze de monden willen vullen van de mensen. En de mensen moeten daarvoor inkomen hebben. En binnen het huidige geldstelsel betekent dat dan weer dat er meer extractie ergens moet plaatsvinden en meer schuld gecreëerd moet worden. En dat heeft gewoon zijn grenzen bereikt. Maar die omschakeling naar een schuldvrij geldstelsel gaat dingen losknippen. Dat gaat geld loszetten van de concrete waarden. Dat gaat geld loszetten van die drang tot waarde-extractie. En iets mogelijk maken wat je betaalmiddel kan noemen. Wat gewoon daar gebracht kan worden waar het nodig is. Dus dat ga je niet meer brengen zoals in het bankgeldstelsel gebeurt. Geld gaat daarheen waar er al erg veel van is. De kredietwaardigen krijgen nog meer krediet. En degenen die niks hebben, die komen niet eens in aanmerking voor krediet. Maar je kan het gaan omdraaien. Je kan geld daar gaan brengen waar het nodig is. En dan is dat probleem van inkomen is eigenlijk oplosbaar. Dus eigenlijk signaleerde Herman al iets dergelijks. En dat over dan schuldvrij geld en helikoptergeld. Het idee dat je geld gewoon gaat weggeven. Daar gaat brengen waar het nodig is om de economie te laten draaien. Dat zijn bewegingen die samenhangen met overgang van het schuldgeldstelsel naar het schuldvrij geldstelsel. En dan is dat niet een einde maken aan groei, maar het is zorgen dat we weer kunnen groeien, beter worden, een hoger welvaartsniveau kunnen bereiken, een hoger welzijnsniveau kunnen bereiken. Want het is niet zo dat we stationair willen blijven draaien zoals we dat nu doen in het huidige geldstelsel.